Hey, het is ik. Zoals dat jullie wel of niet weten, is vanaf 28 maart de nieuwe jeugdfilm Rosie en Moussa in de cinema. Het speelt zich af in Brussel, Molenbeek. Je moet maar de trailer bekijken als je wil weten waarover dat gaat. Ik ga dat nog niet verklappen. Heb je nog geen idee wat dat je kunt doen of gaat doen van de paasvakantie? Dan ga ik jullie vandaag een goed idee geven. Ik ga vandaag namelijk de schattenzoektocht van Rosie en Moussa gaan doen in Brussel. Dus wat is dat in feite? Die hebben dus een Instagram account. En via dat Instagram account kun je dus eigenlijk gewoon in Brussel en Molenbeek wandelen. En leuke spots vinden eigenlijk voor foto's. Zo verborgen schatten van Brussel. Plaatjes dat niet iedereen misschien kent, maar die wel heel mooi kunnen zijn. Ik ga nu naar Brussel gaan. En dan ga ik die zoektocht speciaal voor jullie doen. Voilà, ik ben aangekomen in Brussel Centraal en ik heb ondertussen de Instagram erbij gehaald. Dus ik ga jullie tonen. De Instagram ziet er dus zo uit. En zoals dat je ziet heb je dus 36 punten in feite. En dus moet je gewoon op de foto klikken en moet je dus, ja, daar ga je zien waar dat je bent en waar dat je naartoe moet. Er staat telkens uitleg bij. En zoals dat je ziet is de eerste halte dus Centraal Station. Ik ben nu aan de voorkant van Centraal Station. Op deze foto tonen ze dus welke richting dat ze zijn uitgegaan. Hurray heeft namelijk ook Snapchat filters gemaakt, speciale geofilters op de plaatsen van bepaalde spots en die gaan we dus ook uitproberen. En blijkbaar heb je hier al de eerste. Ja, oké, er was dus een probleempje met Snapchat, waardoor we dus de verkeerde geofilter hadden, maar niet getreurd. We gaan de andere geofilters sowieso nog tonen. We skippen dit deel gewoon en ja, kijk maar gewoon verder naar de vlog. Normaal moeten we nu een kerk en een bloempot zien. Ze vragen welke grote bloemen zou jij hier insteken? Moest er een frietjesboom bestaan, zou ik daar een frietjesboom in steken. De eerste challenge zit hier binnen. Ik als kieken heb besloten om zondag te komen. En de autowinkeltjesmuseum is dicht. For the tourist people who do the tour, you can buy a nice hat in here. We gaan nu het staartje van de hond volgen en dat wijst naar daar. Wauw, kijk eens waar we nu zijn. Blijkbaar is er hier nog een Snapchat filter, dus die gaan we nu direct uitproberen. En dat ziet er dus zo uit. Yes! Voor het volgende moeten we dus de rebus oplossen. En dat is blijkbaar aan de andere kant van de grote markt, dus daar gaan we nu naartoe. En in deze straat vind je het allemaal. Een Spaanse koning, een Chinees en Grieks restaurant, souvenirwinkeltjes en etalages gevuld met chocolade. Dit heet Le Roi d'Espagne, dus ik denk dat wil zeggen de Spaanse koning. Dus ik denk dat we juist zijn. Ik zie ook al chocolade. Bouterstraat. Eén dik shout naar Bo. Vandaag is een 10 maandjes samen. Oh my cutie. Geniet toch maar even van het prachtige gebouw. Ook hier zijn Rosie en Moussa gepasseerd. Hier is er blijkbaar ook nog een Snapchat filter. En dus moeten we ook al naar de volgende foto's kijken. Voor te zien welke kant dat ze zijn uitgewandeld. Daar loopt er een heel vrolijke hond. Yes. We hebben hier de volgende filter. Mensen die al honger zouden hebben terwijl als wandeltocht doen, hier echt de beste metrailletten ooit. Blijkbaar moet je het al kunnen zien van hier. Dit gebouw is inderdaad pittig kleurrijk. Hier binnen kunnen we dus nog een keer Rosie en Moussa spotten. Ik ga jullie niet tonen waar dat is, maar ik kan jullie wel vertellen dat er ook hier een Snapchat filter is. En die ga ik jullie natuurlijk wel tonen. Kom maar mee! Dit is de geofilter. Mag ik trouwens terwijl ik hier zit even zeggen hoe mooi dat hier is. Het is hier echt leuk voor foto's te maken, dat is echt waar. Eigenlijk is deze wandeltocht echt wel leuk voor zo verborgen schatten van Brussel te zien. Bijvoorbeeld like dat. Maar daar gaat de vlog niet om. De vlog gaat erover dat we dus ons volgende punt gevonden hebben. Nu moesten we dus een boom zoeken met een gebreid kleedje aan. En raad een keer waar dat we zijn. We hebben het dus gevonden en als we naar beneden kijken zouden we een pissende hond moeten zien. En hier staat gewoon een pissende hond. Dus we kunnen volgens het Instagram account op de glijbaan gaan, maar ik ga dat vriendelijk nee tegen zeggen. Ik ga er wel een foto mee nemen. En dus moeten we dan doorwandelen naar een mooie kerk. En hier zijn we dus aan de mooie kerk. Dankjewel. Nu dat we hier toch zijn en nu dat we toch nog altijd gewone mensen zijn, hebben we besloten voor hier ondertussen nog een pitstoppauze te nemen en iets te eten. Dat was een goede keuze. Hun specialiteit is stoofvlees en deze heer heeft dat genomen. En ik kalfsragout gepakt. Smuggelijk. Oké, de volgende
stop heet het Rode Monster. Als je eigenlijk wandelt naar de kerk en je kijkt hoe rond, ga je dat al zien. Maar ik ga niet zeggen wat dat je moet doen, want wij hebben ook even moeten zoeken. Ondertussen komen we nog een leuke vintage store binnen. We zijn aangekomen aan het volgende puntje, het Rode Monster. We moesten dus naar rechts wandelen bij het Rode Monster en dan kwamen we hier uit. En hier moeten we naar binnen en vinden we de aanwijzing van naar de volgende locatie te gaan. Er komen zoveel nieuwe mooie plaatjes tegen. Die wandeltocht is echt een aanrader. Wauw. Ik ga achterwaarts wandelen, maar we hebben de nieuwe locatie gevonden. Blijkbaar moeten we nu binnenkort 2 vosjes geschilderd op de muur zien. En Pieter heeft ze natuurlijk al gespot. Oh ja, het zijn wel geen vosjes, hè. Het zijn 2 poezen en een vogel. Wat moeten we daar doen? Rosie en Moussa hebben deze locatie gekozen omdat ze niets liever doen dan ravotten. Net zoals Billy the Cat uit Robbedoes. Vlak voor het kunstwerken zijn ze rechts afgegaan en zijn ze de straat doorgewandeld. We naderen de volgende locatie. Hey, wat moeten we hier doen? Opletten van de tram en dan naar links. Oké, we hebben het water overgestoken en we zitten nu eindelijk in de stad van Rosie en Moussa, namelijk Molenbeek. Mollentje? Ah, Molenbeek. Hey. Hier zijn er namelijk ook 2 nieuwe geofilters en die gaan we zometeen gaan uittesten. Dus ook bij 2 aanwijzingen. En ja, dat zijn de stoelen. Ik ga daar een keer een foto mee pakken. Mooi, hè? We zijn gearriveerd aan het Mima Museum. Je kunt hier op het dak gaan voor een leuke foto te nemen. Wij gaan dat nu jammer genoeg niet doen wegens tijdgebrek. Als je jong bent, kun je hier dankzij Rosie en Moussa gratis binnen. En je ouders kunnen een verminderde tarief binnen. Oké, het is misschien niet op het dak van het Mima, maar Mima staat er wel op. En dat is ook goed zeker. Yes. Echt een leuke straat. Je hebt hier zo'n leuk supermarktje en hier een aparte deur. En dus moeten wij het eerste straatje naar links. En nu moeten we een raket zoeken. We hebben de raket gevonden. Ondertussen hebben wij alweer de volgende locatie gevonden. Maar ik ga niet zeggen hoe of wat, maar we geven nu gewoon een tip mee. Soms moet ik extra meer naar links of naar rechts gaan, maar ze gaan het niet altijd zeggen op de Instagram account. Maar je moet op kleine details letten, bijvoorbeeld een bepaalde streep of een patroon in de muur of wolkjes op de grond, zoals hier. Dat is een tip dat wij je meegeven en wij zijn ondertussen aan de volgende. Oké, hier hebben we dus binnenkort een nieuwe challenge dat we kunnen doen. Dus je moet een leuke foto nemen waar het er duidelijk zichtbaar is dat je fun hebt. En je kunt namelijk ook een Snapchat filter gebruiken. En als je die foto plaatst en je tagt Rosie en Moussa, kan je namelijk een prijs winnen. We zijn aan de volgende locatie aangekomen waar we ook een Snapchat filter... Oh my god, oh my god, oh my god. Oké, ja, het zitten hier duiven. Dit is de volgende locatie. Super mooi, oh my god. En hier is er dus nog een Snapchat filter en we gaan die nu een keer uittesten. Ik heb een Snapchat gemaakt met de kerk. Nog een heel filter uit de test. Shout-out naar Hooray. Ik sta hier aan de zeilboot. Dat is de volgende locatie. En hier moet je ergens een groene hond zien. En ik ga zeggen dat ik in de juiste richting ongeveer kijk. Ik heb het gevonden. En Rosie en Moussa zitten daar ook verstopt. En jij kan er daar dus een foto gaan nemen. Dat was een heel rare zin, excuseer. En als je die foto op Instagram zet en Rosie en Moussa tagt, kan je namelijk ook weer een prijs winnen. Dus je kan veel prijzen winnen. Dat is de volgende challenge. Dus je moet daar een foto nemen en gewoon bewijzen dat je ze gevonden hebt. En dan kan je winnen. Ik ga het nu niet doen, anders verklap ik het. Wij zijn ondertussen terug op een oude bekende plaats, namelijk de Poezen. We moesten hier een keuze maken, dus we konden eigenlijk kiezen voor een kortere weg te doen. Maar dan moet je heel Molenbeek skippen en dat is super jammer, want we hebben daar echt mooie dingen gezien. En dus zou ik zeker aanraden voor dat niet te skippen, want dat is echt wel een groot deel. En ook 2 challenges waar je prijzen kunt winnen. Guess what, we zitten weer al op het terrasje. En we zitten recht over de volgende locatie. We moeten ontcijferen wat dat er op de muur staat. En wel, kijk, terwijl dat wij genieten van een lekker drankje, gaan wij dat ontcijferen wat dat er daar op die muur staat. Maar we gaan niet zeggen wat dat is, want jullie moeten dat zelf doen. Ik ga even tussendoor iets zeggen. We zitten dus op dat terras nog altijd. En we zijn net tot het besef gekomen dat we hier al geweest zijn. Meer ga ik niet verklappen. Maar echt waar, daar zijn die letters, hè. En als ik nu van die letters zo kijk naar daar, zit ik naar een andere fotoaanwijzing te kijken. Ik ga niet zeggen welke dat is, maar wauw. Het is trippy. Het is al dat ik u ga zeggen. What the fuck. Je moet het echt doen. Het is echt cool. We zijn onderweg naar de laatste aanwijzing. Yes! Wauw. Oké, we zijn aangekomen aan de laatste locatie. En dat is namelijk Cinema de Palace. Yay, we zijn er geraakt. Jullie kunnen dus zeker een fotozoektocht doen. Het is echt een
aanrader bij een van de mooiste dagen van 2018 tot nu toe. Had ik al naar eerlijk over zijn. Dat is echt leuk. Maar mooi weer, dus het wel op een dag met mooi weer. Dat is nog veel leuker. Je ziet heel mooie plaatjes in Brussel dat je anders niet ziet. En waarschijnlijk dus ook niet kent. Zoals ik. Ik heb echt veel nieuwe mooie plaatjes leren kennen. Leuk is natuurlijk ook dat je prijzen kunt winnen. Dus doe zeker mee voor de prijzen alleen al. Zet je foto's zeker online. Heb je leuke foto's te maken? Stuur ze mee ook door. Ben ook wel benieuwd. Als je de zoektocht doet, kom je van eerste keer al hieruit. Super handig, want dan kan je ook direct de film gaan checken. Dat was het dan. Ik ben heel blij dat ik de zoektocht gedaan heb. Ik vond het super leuk. En ook wil ik zeker Pietertje bedanken en zijn lieve broer om mij te helpen. De hele dag mee te gaan, fotootjes te pakken en gewoon een heel leuk gezelschap te zijn. Dus als je niet weet wat gedaan in de paasvakantie met je vriendin, uw mama, whatever, doe het gewoon. En op een andere dag nog natuurlijk ook. Maar ga zeker ook de film gaan checken. Goed? Oké, ik wil jullie bedanken voor het kijken. Mijn linkjes staan hieronder. En als je het Instagram account wilt, dan gaat dat wel nodig hebben voor de fotozoektocht. Dit is het Instagram account en de link staat hier ook onder. En dat was eigenlijk alles dat ik jullie te vertellen had. Dus wil ik jullie zeker bedanken voor het kijken. En tot ik er weer zie, met of zonder kots 3 keer in 1 vierkante meter op straat. Doei!